Goedenavond, het is zondag 20 september en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een grote brand heeft een keukenwinkel in Sint Maartensdijk volledig in de as gelegd. Het hele dorp leeft mee met de eigenaren, de familie Potter. Ik had best wel een beetje tranen in mijn ogen, want ik dacht, nou, daar ga je levenswerk, Peter. De Potters zijn een begrip op Tolen. Hardwerkende Zeeuwen van meerdere generaties al. Daar gaan er zeker vele mensen mis, echt. De betrouwbaarheid en de vakkundigheid, dat stond hoog bij jullie in het vaandel, echt. De brand is kort en hevig. Volgens een familielid ontstond hij mogelijk op het dak, maar wat het vuur heeft veroorzaakt is niet bekend. En vanwege de ravage is de kans groot dat ook nooit duidelijk zal worden wat er precies is gebeurd. Toen de eerste melding kwam, dat was de melding de vlammen slaan het dak. En toen ik hier zelf ter plaatse kwam, dat was ongeveer na een kwartiertje. Toen stond het al van voor en achter in brand. Is dat ongebruikelijk? Ja, bij dit soort branden, dat gaat echt heel snel. Op het moment dat er lucht bij komt, is een gat in het dak gebrand, dan komt er extra zuurstof. En dan kan zo'n brand heel snel ontwikkelen. Ik ben zelf geen brandonderzoeker. Ik zeg niet dat het niet kan, maar als ik zie hoe het pand nu erbij ligt, dan lijkt het mij niet waarschijnlijk dat ze nog een oorzaak kunnen gaan vinden. Er wordt nog wel onderzoek gedaan naar de brand. Er is voorkomen dat het vuur oversloeg naar omliggende panden, maar sommige hebben wel rook- of roetschade. Sinds een half jaar is de maximumsnelheid overdag teruggebracht op de snelwegen naar 100 km per uur. Zelf ben ik er al aardig aan gewend, maar hoe zit het met de andere weggebruikers? In het begin vond ik het lastig en ik moet eerlijk zeggen dat ik het nu wel relaxed vind. Ja. Dat is even wennen natuurlijk, maar ik ervaar het als heel prettig. Ja hoor, ik heb er geen moeite mee. Ik vind het prima. Ik zou niet anders meer willen. Wat merkt u aan de andere weggebruikers? Houden ze zich een beetje eraan? Toen het 130 was, zijn er ook genoeg mensen die 150 rijden natuurlijk. Dus het blijft, maakt niet uit wat de snelheid wordt, het blijft gewoon natuurlijk dat mensen te hard rijden. Ik mag, als ik nou vanuit Middelburg kom, dan is het soms wel 7 uur geweest, dan mag ik 120. Ik moet wel eerlijk zeggen, daar moet ik echt weer bij nadenken om naar die 120 te gaan hoor. Ja, in het begin dan rijd ik 100 en denk ik, oh nee, het is 7 uur geweest, dus ik mag weer naar de 120. Ja. Vindt u dat de politie daar strenger op zou moeten handhaven? Ja, maar wat me dan opvalt is dat ik vind dat de politie ook zich ook niet houdt aan de 100 kilometer. Dus dan zie ik regelmatig voorbij rijden en dan verbaast het mij wel eens van ja, hallo, wij rijden 100, maar meneer de politieman, u zou eigenlijk ook gewoon het goede voorbeeld moeten geven. Maar inderdaad, de politie zou eigenlijk wat strenger moeten optreden voor die mensen, ja, absoluut. De veerboot van de Westerschelde-ferry vaart normaal gesproken heen en weer tussen Vlissingen en Breskes. Maar gisteravond ging de vaartocht heen en weer langs de Vlissingse boulevard. Het was namelijk geen gewoon vaartochtje van de veerdienst. Er werd een film vertoond vanwege filmfestival Film by the Sea. 50 mensen mochten mee en die hadden er zin in. Maar of die mensen nu echt veel hebben gezien van de film is een tweede. Het ging meestal meer om het uitzicht. Ja, daar zal een hele mooie film zijn, maar dit is ook een fantastisch mooie film om te zien. Want dit zie je niet vaker op deze manier. Daarom, ik moest ook echt naar buiten. Ja, maar dat is iets van, we gaan niet van achter het raam bekijken, we gaan lekker naar buiten toe en genieten. Ze zeggen wel eens, de boulevard heeft een beetje een saaiig karakter, maar als je dat zo ziet, dan zitten er toch wel een hoop eye-catchers bij. Hè? Die vuurtjes en die terrassen, die zie je echt allemaal schitteren. We hebben natuurlijk ook een prachtige avond. Maar ik ben er wel trots op dat dat er zo uitziet, eerlijk gezegd. Ja. En krijgt u nou ook nog iets van de film mee? Nee. Niks. In Filipijnen was het feest vandaag, want de kerk heeft een nieuw uurwerk. Lange tijd stonden de wijzers stil, maar het dorp zamelde in 2 weken €8.000 in. Super trots, want heel de gemeenschap Filipijnen heeft het geld bij elkaar gebracht. Dus we zetten vandaag letterlijk Filipijnen weer eens op de kaart. Het oude mechanische uurwerk is nog te bewonderen in de kerk. Het nieuwe loopt synchroon met de atoomklok van Frankfurt en is dus altijd op tijd. Heeft u het nog nodig? Want ja, de klok overal. Ja, nee, maar dat hoort bij een dorp. Hè. En bij de kerk in een dorp hoort een uurwerk. Zeker weten. En dat moet ook lopen? Dat moet ook lopen, natuurlijk wel, anders heb je er niks aan. En lopen doet hij. We gaan het niet helemaal laten horen, maar om 12 uur sloeg de klok precies 12 keer.
Maar 350 deelnemers dit jaar bij de halve van Renesse in plaats van de gebruikelijke 600. Allemaal vanwege de verplichte coronamaatregelen. De lopers starten in 15 groepen van 15 atleten. En favoriet Erwin Adan start 3 minuten later in de tweede groep. En dat betekent dus dat hij lopers moet gaan inhalen. Zijn start is voortvarend en al snel haalt hij meerdere lopers van de eerste groep in. Hier bij het opgaan van het strand, na 5 kilometer wedstrijd, heeft hij alle lopers van de eerste groep al te pakken. De enige die nog bij Adan kan blijven is Pieter Biewenga uit Middelburg. Maar even later moet ook Biewenga afhaken. Uiteindelijk zal Biewenga iets meer dan 1,5 minuut toegeven op Adan. De hardloper uit Koudekerke is dus op weg naar zijn 4e opeenvolgende zege in de halve van Renesse. Hij blijft soepel lopen en gaat onbedreigd naar de zege. Hier komt hij over de streep in de tijd van 1 uur 34 minuten en 50 seconden. Monica Sandersen uit Vlissingen wint onbedreigd bij de vrouwen met een voorsprong van maar liefst 12 minuten op de concurrentie. De stadshaven in Goes lichtte op vanochtend tijdens de eerste zonnestralen in de ochtend en het beloofde een mooie zondag te worden met weinig tot geen bewolking. En dit witte strandhuisje in Zoutelande vormde daardoor een scherp contrast tegen de blauwe lucht. Vanavond en vannacht hebben we ook helder weer en het kwik zakt erbij naar 7 tot 13 graden met weinig wind. En het wordt ook morgen een mooie dag met zonnige perioden en prettige temperaturen van 22 tot 24 graden. En de wind is morgen matig uit de noordelijke richting. Ook dinsdag blijft het nog even droog en vrij zonnig, maar er gaat verandering komen. Vanaf woensdag wordt het ronduit wisselvallig met regen of ook buien, soms met onweer. En de temperaturen gaan flink naar beneden. 15 graden wordt het aan het eind van de week met een krachtige wind uit het zuidwesten. Tot zover het Zeeuwse nieuws en het korte weerbericht voor onze provincie. Hierna wordt u weer bijgepraat over het laatste Zeeuwse sportnieuws in Omroep Zeeland Sport. Een hele fijne avond en graag tot morgen.